Tanja, Tanja, Tanja. In de zomer echt the place to be hier in Marokko. Maar hoe is het hier als de meeste toeristen weg zijn en de rust terugkeert? In deze vlog ga ik je meenemen door Tanja, zonder al die drukte. Van hidden places tot de spots waar de locals chillen. Let's go. Ik laat je Tanja zien op de manier die je nog nooit hebt meegemaakt. We moeten er wel eerst naartoe gaan. Een goeiemorgen voor mij, want ik ga vandaag naar Tanja toe. Het is voor mij tijd om in te pakken. Ik heb niet heel veel geslapen afgelopen nacht, dus ik werd wakker. Ik zie dat mijn Airbnb-boeking is geannuleerd, die ik had gemaakt voor Tanja voor het komende weekend. Want ik ga 1 weekend lang heel eventjes naar Tanja toe. Snel een ander appartement geboekt. En ik kan er om 12 uur als het goed is naar binnen toe. Gelukkig is het niet heel ver weg vanuit Rabat. Maar tijd om even in te pakken. Als het goed is ben ik klaar om te strekken. Ik ben nu dan echt klaar. Even nog gewoon even checken van, hey, heb ik echt wel alles? Ja, ik heb alles. Schoenen aandoen en vertrekken. En terwijl Ashraf zijn schoenen aandoet, hebben jullie heel even de tijd om te liken en te abonneren. Nu je de tijd ervoor hebt, zal ik het wel heel even doen. Zoals jullie zien ziet de camera er ook een beetje iets anders uit. Want ik heb ook een nieuwe camera erbij. Waar zijn mijn sleutels? Het is dan nu tijd om te gaan. Even kijken, Tanja. 2 uur en 32 minuten. Bismillah. Nog iets wat top is. Volgens mij in een van mijn eerdere vlogs toen ik naar Fes ging. Toen zei ik nog, ik heb een Jawaz badge nodig. Ga kijken eens, even kijken of je het kan zien. Ja, daar zit hij. De Jawaz badge. Maar in ieder geval heb ik een privilege erbij. Ik hoef niet meer te stoppen om te betalen, gewoon doorrijden. Toppie zo. En nu kunnen we gewoon Jawaz pakken. Dus we zitten nu bij het tankstation. Krijgen we een snus en een flesje water. Die gaat dus eventjes nog helpen op de snelweg. Altijd als ik koffie drink, ik vind koffie echt niet zo lekker. Ik moet er altijd echt veel suiker bij doen en het moet altijd met veel melk zijn. Maar als ik koffie drink, altijd de eerste slok voor gelijke energie. Of dat is placebo, of dat is gewoon echt zo. Maar tijd om weer te gaan, de rest drinken we onderweg. Oké, dus ik krijg net een melding van Waze. Ik zie nu dat we ook trajectcontroles hebben in Marokko. Ik zit nu op een trajectcontrole van 120 km per uur. Ik wist echt niet dat het bestond in Marokko. Dit zit dus gewoon tussen Rabat en Tanja. Heel gek, ook weer iets nieuws geleerd. Zoals jullie net al zagen, stond het tanklampje al aan. Maar gelukkig heb ik het nog wel gehaald op het tankstation. Gooi hem maar vol. Het is dus gelukkig gelukt. We hebben getankt. En het is nog 21 minuutjes tot het appartement. Maar ik moet nog reacties krijgen van mijn Airbnb. Woest. Ik hoop dat het snel gebeurt voordat ik daar ben. We zijn gearriveerd. Heel even kijken wat de hoest is. En we zijn binnen. Ik heb niet iets heel erg geks geboekt. Maar het is een beetje te groot voor mij. Maar het was een goed prijsje. En ik heb geen zin om ja, in ieder geval. Oké, mijn slaapkamer. En de 2 slaapkamers die leeg blijven. Keukentje. Ja, netjes. Netjes om even te slapen. En de moskee is hier letterlijk hier direct beneden. Maar ik ga heel eventjes mijn ogen dicht doen. Half uurtje maximaal. En dan ga ik naar de moskee, want ik ben echt helemaal kapot. Maar het is wel, het voelt echt als een korte rit hier naartoe, alsof het om de hoek is. Niet letterlijk, maar in ieder geval je het op schaal. Omdat Marokko groot is, voelt een rit van 2,5 uur net wat korter dan een rit van 2,5 uur in Nederland. Dan ben je al aan de andere kant van het land. Maar ik moet even gaan slapen. En ik kan je vertellen, het is me niet gelukt om te slapen.
Ik ga Rodo doen, ik hoor de Adden buiten en dan ga ik naar de moskee toe. En dat komt waarschijnlijk door die kop koffie die ik heb gehad bij het tankstation. Logisch. Op de achtergrond horen we de laatste Adden al, dus tijd om naar beneden te gaan. En te gaan bidden en luisteren naar de preek. Het weerbericht zei al een paar dagen geleden dat het ging regenen. Het heeft ook net even geregend. Wel lekker. Beetje afkoelen. Wat altijd wel mooi is naar Jum'ah gebeten, is dat je altijd een soort van kleine markt voor de deur hebt. Je kan gewoon van alles kopen. Groente, fruit. Maar ik heb echt honger. En ik zag net hele lekkere dingen op de weg hier, op de weg naar de moskee. Dus ik ga geld pakken. En ik ga even wat eten buiten of ik neem wat meer naar huis. Maar ik ga zo even kijken. Dus ik heb een zakje gevonden. En ik heb nog een beetje last van mijn keel, dus ik ga een tamarrak bestellen op zijn rifijns. En een glaasje melk gewoon. Lekker simpel. Ik zie iedereen couscous eten omheen, maar ik ga het echt niet kunnen opeten. Shoka. 11 dirham voor de pizza le kaas ديال اللبن. Maar nu ga ik wel eventjes echt proberen te slapen, want ik ga helemaal kapot. Wallah. 2 uurtjes maximaal en ik ben weer. En ik ben weer wakker. Ik zie er al een klein beetje beter uit. Ik heb niet heel lang geslapen. Maar eventjes laatst gaan bidden, want die is me al vergaan. En dan naar buiten toe. Het is bijna Maghrib, de zonsondergang. En een mooie zonsondergang, daar houdt iedereen wel van. Dus ik ga heel eventjes naar een mooi plekje. Met een leuk uitzicht. En een lekker theetje. Maar daar gaan we dus nu even heen. Het is een klein kwartiertje rijden. Ik ben ook benieuwd, want ik ben nog niet echt in het centrum geweest. Hoe de straten nu zijn. Hoe vol ze zitten. Ik gok dat het nu best echt heel rustig is. Vergeleken met wat ik in de eerste week van mijn vakantie heb gezien. Deze wegen, wauw. Eeuw. Waar ben je nou? Ik ben nu op Girotonde, ik weet niet waar ik ben, maar ik wil naar zo'n cafeetje gaan hier met zo'n uitzicht op de zee. Hier heb ik uitzicht op de zee. Moet ik naar je toe komen? Ja, kan wel, maar ben niet te lang. Jo, is goed. Stuur je locatie. Zo is goed. Jella. Jalla, ciao. Ciao. Er is iets tussen gekomen. Een speciale gast. We gaan hem nu ophalen. En dan gaan jullie zien wie het is. Hey, en kijk eens wie we hier nou langs me hebben. De special guest. Amin Verhouwen. Helemaal uit Helmond. In Tanja. Amin, wat gaan we doen? We gaan nu naar een cafeetje toe. En dan zien we jullie zo daar. Dus toen we onderweg naar het cafeetje waren, zag Amin een heel groot winkelcentrum op de weg. Toen dachten we... Dus gaan we even een kijkje nemen. Hij heeft meerdere namen. Hoe heet dit allemaal ook alweer? Centrum commerciaal. Centrum commerciaal. Van alles. Kijk, we zijn hier nu even sinds een sportwinkel. Maar je weet al, die prijzen hier, die zijn gewoon net als Europa. Dus als je hier iets gaat halen, dan krijg je het gevoel alsof je wordt opgelegd. Omdat je gewoon een paar straten verderop... van een paar duizend. Ja jongen, het voelt net alsof je wordt opgelegd, want je kan gewoon een paar straten verderop. Kun je het voor een 10 euro halen. En de Marokkaanse mediamarkt, Electroplanet. Voorraad is hier altijd wel wat minder, maar ja. Dit zijn mijn type winkels. Gewoon hier even komen, kijken, voelen, aanraken, klikken en niet betalen. Eens kijken joh, een PlayStation 4 voor 4299 dirham. PlayStation 4, wist je dat je voor deze prijs een PlayStation 5 kan kopen? Digitale editie? Ja. Niet normaal. Kom maar. En hier hebben we weer mijn type winkel. Ja, hoe wil ik weer gewoon naar binnen? Kom even naar binnen jongen, even kijken wat ze hier allemaal hebben. Maar Emmy, denk je dat ze hier wat verkopen hier bij deze winkels? Maar ik ben echt benieuwd, volgens mij verkoopt niemand hier wat van deze winkels. Of ik ben weer heel sceptisch. Dan zien. Wat? Nee, je hebt grote Ikea's gewoon hier hè? Je hebt gewoon, ja, die heb je, in Kassa heb je er sowieso eentje.
Die klinkt en die lijkt op Ikea, maar het is geen Ikea. Idea. Ja, dat is geen... Nee, die is in Nederland. Ja, maar hij is wel zoiets. Maar waar is de ingang? Oh, Ikea pop-up store. Oh, what the fuck? Hier is de ingang. Oh, dat is wel dik. Dit is gewoon een pop-up store van de Ikea, midden in een winkelcentrum. Ook grappig. Maar echt waar, elk winkelcentrum in Marokko lijkt hetzelfde. En dan heb ik het totaal over qua opstelling. Niet eens over dezelfde winkels, gewoon hoe alles staat. Precies hetzelfde. Heb je ook net in andere landen een gym midden in het winkelcentrum? Ja. Ik kan geen plek opnoemen, maar die heb je ook in Nederland. Hoeveel kost dit? Jij houdt toch van gymmen? Ja, niks. Hoeveel kost het? €200 voor? Eén dag? Durf je dat vragen? Ik kom geen naar huis. Wacht, moet ik vragen? بغيت نسولك شحال الثمن ديال واحد السيمانه؟ سيمانه 500 درهم. اوكي واخا شكرا اخي. يلا بالسلامه. Oh, dat is goed. Nog €50, dat is wel... Maar je ziet dat. Naar Arabisch werkt hè? Ja, dat werkt, dat werkt. En ik had ongelijk, want Emin heeft een aankoop gedaan. Ja, Een zeker, we riem. hebben een riem gehaald. Dus er zijn echt wel mensen die hier dingen kopen. Maar ik niet. En we zijn dan nu doorgaan naar de bovenste verdieping. En hier is gewoon entertainment, eten, alles. Kijk, wat hebben ze hier allemaal? KFC, een beetje bonzo. Big Fun. Dit is voor kleine kinderen een beetje. Het is niet voor kleine kinderen, het is gewoon voor grote mannen, hoezo? In ieder geval een bioscoop. KFC, ik bedoel de C. Nee, KF doet niet. Dik, man. Joker. Maar allemaal met Arabische ondertitelingen. Ja. Denk het. Mega guard. Zo, lobby man. Lobby broer. Voor je roti. Oh, dan heb je gewoon een Surinaamse eetzaak. Maar ik zag geen Surinamer daar binnen. Heel gek. En dit is dan een soort van bazaar. Amin, wat ga je halen? Ik wil alleen maar op. Dus het is om te kijken om naar beneden te gaan. Maar geen trap of roltrap naar beneden, alleen een lift. Marokkaans, معليش. Goed gedaan, Maghreb. Ja, dat was het dan in de maat. We hebben iets gekocht, één ding. Amin Zarib. Nee. Wel een gek winkelcentrum, maar mooi. Dus zie maar hoe modern Marokko is. Voor de haters. En we zijn onderweg naar La Boca Negra. Als ik het goed uitspreek. Toen ik hier in de zomer was, wil ik er ook naartoe gaan. Maar, even door Oranje. Toen was het extreem druk, dus heb ik dat toen geskipt. Ik hoor er heel vaak over, dus ik ben benieuwd. Marcelo, ja. Weet je wie ik ben? Ken je me? Ja. Kijk, en dit is het voorbeeld dat veel keus niet goed is. Ah, dat is het probleem, hè? Ja. En allemaal in het Italiaans. Jongen, eigenlijk moet ik gewoon zeggen, doe mij maar een pasta Arabia, heet kip. En dan moet je dat goed begrijpen. Doe me pasta heet kip. Voilà, chuk, chemische shit. Kijk, normaal gesproken, als ik water haal, dan haal ik Sidi Ali. En hier hebben ze Sidi Ali. Hoe smaakt het? Le classe. Le classe, hè? Le classe, le danse, le tanger. Le Naturel. Quoi? Nee, Naturel. Mineraal? Naturel. Oh, ja, بصحة خويا. Ziet er goed uit. Jij ziet er goed uit. Oké, dus de lichten zijn uit. Ik hoop dat we nog wat... Oh, daar hebben we ons eten. Wauw. Kijk, dit is Emmy. Je kon al ruiken dat eten aankwam. Dat is echt tevreden. En ja, genieten. Gaan we even laten zien, jongens. Jongen. Dit is mijn maandinkomen. Ze hebben het hier ook een beetje romantisch gemaakt. De lampen uit en zo. We gaan even genieten, man. We zien jullie straks. Ik kan niet concentreren op mijn eten als er ook muziek op staat. Schwejo. Dus pasta gegeten. Ik moet zeggen, ik heb nog nooit een goede pasta gegeten in Marokko. Maar deze was wel lekker. Ja, ik vond hem wel lekker. Alleen deze guy, kom op man.
Bro! En om de avond mee te eindigen. Lekker theetje. Ja joh, tussen de mannencafé. Huh? In de mannencafé. En de mannen. Ja, wat moet je anders zijn, hè? Die mensen achter ons kijken. Ja, dat boeit me niet. Kijk, wisten jullie dat Marokko, de helft van de auto's in Marokko rijden op Munté? Wisten jullie dat? Op wat? Op Munté. Ja. Oei. Challenge. Bismillah. En zoals jullie zien, heb ik hier een tas in de achterbak met een label. En mijn transport. Dank aan hem, jongen. Hij heeft me een pakketje meegenomen van in Nederland. Ja, zeker. Geniet ervan, jongen. Hoeveel euro per kilo was het voor de andere klanten? 10.000. 10.000 euro per kilo. Dat is een mooie Dus prijs. voor je transport. Amen. Hoi. Jelle. Ga er vandoor. Dood. Adios. Ik ben thuis. Hier ga ik heel eventjes denk een filmpje kijken, Netflix. Ik heb wat lekkers gehaald. En dan morgen. Emmy heeft een verrassing voor mij. Ik ben benieuwd. Ik hoop niet iets heel geks. En ik moet een beetje vroeg opstaan. Dus filmpje kijken en slapen. Tot morgen. Het is wel morgen. Hoor je het geluid op de achtergrond? Nou ja, dat was mijn alarm in ieder geval vandaag. Ik ga nu naar Emmy toe. En we gaan volgens mij iets met sporten doen. Ik weet het niet. Hou ik niet van. Maar ja, in ieder geval dat is wat we gaan doen. Tot zo, ik ga naar Emmy toe rijden. En in de ochtend hier rijden is net al wat fijner. Alles is een beetje op rustig tempo. Iedereen is net wakker. En ik ben benieuwd waar we gaan sporten. Ik ben benieuwd wat deze Emmy in gedachten heeft. En we zijn samen. Dus Emmy zegt mij net we gaan fitness. Ja man, we gaan even de gym slopen hier. Hetgene wat ik het meest staat. Nu erachter komen naar welke fitness. Ja, precies dat. We zijn op locatie. We gaan gymmen. Zie ik eruit als iemand die vaker sport? Nee. Zo zeg je zo vader sowieso, hè, maar Nee. niet het geval. Dus we zijn al heel even aan het wachten. Want we moeten een dagpas hebben. 150 DH. Gewoon. Die bicep en die rug even goed aanpakken vandaag. Ik ben niet gewoon gekomen om hier te komen. Nee, niet. We zijn binnen. We hebben wel even moeten wachten. En Emmy heeft een hele plan volgens mij voor mij. We gaan beginnen met cardio. Ja, we gaan beginnen met cardio. Dan gaan we kijken. En daarna? Kan je pull-ups? Pull-ups. Ja, volgens mij. Ik weet het niet. Ik ga weer kijken, man. Ik heb echt lang niet gefitness, man. Ja, we gaan zo meteen even pull-ups doen. Oké, dus daarna gewoon pull-ups. Ik weet echt niet wat ik allemaal kan. Maar ik zit nog wel in vormen. Maar eventjes cardio doen dus. We hebben even snel, je kan het niet steeds op de machine, even 7 minuutjes gerend, opgewarmd. En deze apparaat komt al uit Nederland. Het is goed precies dat met zo'n basislift apparaat. Texas in het Nederlands, alles is gewoon in het Nederlands. Ik weet niet of ze geïmporteerd worden of, maar ja, het komt uit Nederland. Wat denk je? Denk je dat ik nog een pull-up ga kunnen? Ik zou zeggen, probeer het, kom. Nam je filmen. We gaan even kijken. Of Ashraf Bardan een pull-up kan. Ja, zo is een chin-up. Gebruik je meer jouw bicep. Als jij zo doet, die is het zwaarst, dat is voor jouw rug. Is het zwaarder? Ja, doe die. Jelle. Kijk hem. Jongen. 2 keer, eeuw. Ik kan volgens mij ook maar 2 keer. Nog een keer. Niet daar. Fitness is gewoon niet iets voor mij. Jawel. Maar, Kom even boven kijken. en dan zie ik dit. En dan heb ik helemaal geen zin meer om te sporten. Gewoon tafeltennis gaan spelen en dat was. En dan voor de volgende oefening. Hetzelfde net zoals we net deden, maar dan met assistance. Hoe hoger de kilo's, hoe zwaarder het is. Sport. Doe mij maar voetbal of rennen. Maar fitness is echt niks voor mij. Ja, sorry papa. En dat was dan weer het einde van mijn sportsessie. Het was dan de eerste en de laatste keer. Tijd om te gaan ontbijten.
Mijn buik is echt helemaal leeg. Ik heb echt niet normaal veel honger. Heerlijk weertje vandaag. En ik heb zin in hipster eten, man. Altijd als ik een weekendje wegga of op vakantie, moet ik een hipsterzaakje gezien hebben. Hipsterzaak? Hipsterzaakjes. Ga gewoon wat die eten, jongen. Dat is die budget wel, no. Dat is die budget. Ja, kijk, eigenlijk maakt het me niet uit wat we gaan eten, maar weer cliché. La vue. Heel cliché is dit als je in Tanja bent. Maar het is wel echt extreem rustig. Ik zie in het geval bijna geen auto's parkeren. Logisch, of precies. Klaar met eten? Het is op dit moment echt koud, man. Echt zin dat ik een hoodie heb aangedaan. Volgens mij die wind ook nog. Wij willen naar een wellness toe gaan, een beetje gaan zwemmen of zoiets. Heel even gaan zoeken. Ik hoop dat we wat vinden. Oh, kijk hoor. Kijk. Ik zou nou even pakken. Volgens mij staat hij uit. Oh nee. En even genieten hier zo. Een beetje afvallen. Wij zijn levensgenieters. Wij genieten van het leven. Saunaatje gepakt, we zijn er net uit. Heerlijk. Want het is al kouder dan in Tanja ook. Dus dan moet je ook een beetje opwarmen. En nu gaan we eventjes zwemmen. En in hetzelfde complex hebben we dan ook direct het zwembad. Netjes toch? 150 DH voor alles, sporten, sauna, alles. Ja, en even gewoon een beetje genieten aan het water. In het water. Heerlijk zo, Tanja als het rustig is. And the winner is Ashraf Barden. Lekker zwommen. Ja, lekker zo hoor. Het feestje is weer afgelopen. En me even naar huis toe brengen. Ik weet nog niet, man. Ik ga even kijken wat de avond mij gaat brengen. Misschien dat ik straks even een beetje ga chillen bij een cafeetje. Ciao. En dit is dus waar we gezwommen hebben. Zoals je ziet regent het nou in Tanja. Ik heb Emmy net thuis afgezet. Naar huis toe. Het is nu 30 minuten om te rijden naar mijn appartement. Moet je eens verkeer zien. Ja, het hele jaar door. Tanja. En café Rolanda daar aan de vechten. Kan je zien. Ja, het is een gestolen kentekenplaat, want er staat er nummertje 1 voor. En die 30 minuten klopte helemaal, want alles stond vast. Ik ben weer thuis. En dat was echt de heftigste rit die ik mee heb gemaakt tot nu toe in Marokko. Kijk, in de zomer was het heftig. Maar in de zomer, even de camera neerleggen. Als je drukte, was ik hier met een huurauto. En ik ga heel eerlijk zeggen, ik ben iets minder bang met een huurauto, want dat valt gewoon op te lossen. Ik ben hier nu met mijn auto en iets meer angst had. En plus, het regende de hele tijd. En de avondspits. Echt waar, niet normaal. Ruina, piep, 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 gekheid. Maar in ieder geval ben ik blij dat ik thuis ben. Bid. Oh ja, en de was moeten we ook niet vergeten. Ik open mijn tas net en ik kijk in mijn portemonnee. Ik zie als eerst dit. Rijbewijs, bankpas. Draai mijn portemonnee om. Creditcard. Maar waar is mijn La Carte Nationale? En nu neem ik jullie even terug mee naar eerder in de ochtend. Bij de gym. Toen hebben wij onze ID-kaarten ingeleverd om te kunnen gymmen. Zodat hij dat allemaal papieren kon invullen. Maar ze hebben ze nooit meer gepakt. Dus ik moet zo heel eventjes snel naar de gym gaan, want om 10 uur gaan ze sluiten. Hele hayat. En ik heb niet zin om te rijden in deze regen. Terwijl iedereen klassiek aan het kijken is. Ik hoor het geschreeuw vanuit mijn kamer net toen Lewandowski gescoord had. Tijd om de pasjes terug te gaan halen. Ik hoop op geen problemen. Moet je eens zien hoeveel water hier ligt. Er was net 1 stortbui. Pa. Midden op de weg geparkeerd. Maar
de pasjes hebben we weer. Dus Amin heeft mijn spullen meegenomen. En nu neem ik zijn pasje weer even mee. Even naar Amin toe. Oké, Amin, wat heb je geleerd? Rijbewijs moeten we bij ons houden. Lakert nationaal bij jou houden. Hoeveel mensen zijn er nou in Europa die nou een nieuwe bankrekening hebben gemaakt met je rijbewijs? Eentje is naar Europa toegegaan met zijn rijbewijs. 2 hebben een bankaccount gemaakt. Ja. Yo, maar wij gaan nou heel eventjes naar een cafeetje toe. Nu we toch weer samen zijn. Ja. Nu kan het weg. Ja. En een lekker shiba-theetje. En Emmy moet werken, jongen. Altijd werken. En we zijn weer thuis. Soepje besteld? Ja, besteld. Hier opgehaald bij mij beneden. Even dit eten en dan ga ik gewoon lekker slapen. Morgen moet ik om 11 uur al het appartement uit. Voor de mensen die de eerste vlog hebben bekeken, die weten dat ik er niet heel goed in ben. 3 dagen op een rij, 4 dagen volgens mij op een rij wakker gemaakt. Door de eigenaar van de hotel of appartement. Yo, inshallah vandaag niet. Eigenlijk moet ik nog een half uur gaan wachten tot mijn wasmachine klaar is, maar ik ga gewoon slapen. Deze video is de eerste keer dat ik eigenlijk zoveel gefilmd heb. Een beetje echt te laten zien hoe ik hier rond ga. Alhoewel dit een weekendje weg is. Dit is niet letterlijk leven, maar eigenlijk nog best wel. Want voor mij voelt het niet... het is gewoon even op bezoek eigenlijk. Vakantie is anders. Het gevoel bij vakantie is heel anders. Dit voelt als leven. Goed leven. Tot morgen. En ik ben weer wakker. Het is iets na de check-out tijd. Maar ik heb nog niks gehoord. Het gevoel is goed. Nog even douchen. Alles inpakken. En dan gaan we weer naar buiten. We gaan dan eventjes de mooiere stukjes van Tanja verkennen. En daarna nog heel eventjes ontbijten. We zijn weer klaar. De spullen zijn ingepakt. Time to go. الو الو دازوغا السودر المفتاح مش دشرف وقفت نرى ديال صاغرو واخا يلا بسلامة سلامتنا حفظت Amin, rustig. Weer een rifijn. Je hebt hier echt zoveel rifijnen zitten in Tanja. Dat is misschien ook een beetje een reden waarom ik mij hier een beetje ook meer thuis voel. Het is maar je weet al dat ik hier echt geen familie heb, anders zou ik hier wel gaan wonen. Als ik hier familie had, dan zou ik zwaar in Tanja gaan wonen. Even naar Amin toe en dan gaan we naar de Kasbah. Gaan we een ontbijtje zoeken en dan zien we wat de dag ons brengt. Inshallah. Goedemorgen jongen. Goedemorgen man. Heb je zin in een nieuwe dag in Tanja? Tangen. Ik heb eigenlijk wel zin in een Red Bull shit. Ja, kom, gaan we even een Red Bulltje pakken. We zijn nu bij de oude Medina van Tanja. Oh, ik herken dit allemaal. Dit is precies de wijk waar wij de eerste dag hadden geslapen toen ik hier in het begin van de zomer was. Hier heb je de poort ook al. Hier was echt een ruïne toen wij hier reden. Want wij gingen hier doorheen rijden en dan kreeg je auto's rijden van 2 kanten hier. Hè? Ik zweer het je. Hoeveel auto's hierin rijden? Ja! We maken die dan open voor jou, maar iedereen die hier woont mag gewoon naar binnen. Oh, alleen als je hier woont. Ook, iedereen. Het is prachtig. Het is toch maar prachtig. Ik was er met een auto. We hebben gewoon even een cafeetje uitgekozen. Ik ga hier eventjes ontbijten. Omeletje en een eitje. Ja. We hebben net lekker ontbeten. Dit is toch heerlijk. Prachtig uitzicht. Beetje zitten, beetje chillen. En dan even nog kijken wat hier voor de rest te zien is. Geniet daarmee. Wanneer ben je terug? Wanneer ga je terug naar Nederland? Dinsdag? Ja, dinsdag. Ik wil woensdag, maar ben je aan het doen woensdag? Werk. We zijn nu ook helemaal naar beneden toe gelopen. Hierachter zie je mij de oude Medina. Op een berg zoals afgebouwd. En hier voor mij, waar ik nu naar kijk, heb je de haven dan. Hier komen de boten binnen. Het is in juli, augustus.
is hier bomvol. وين حاج؟ اش كدير؟ ترينا الرياضة. واعرة واعرة الحاج. Ik ben benieuwd wat dit is. Het lijkt echt op een oude gevangenis of zo. Ik heb wel eens gehoord dat ze in bepaalde steden, oude Medinas, gevangenissen onder de grond hebben, zoals in Fes. Moet ik wel even checken of dat echt zo is. Nu staan we iets hogerop. En even kijken, kan je het zien? Ja, dat is allemaal gewoon Spanje. Het is zo helder vandaag dat je gewoon... En we zijn buiten Medina. Op naar de auto toe. Ben ik influencer, ja? En we zijn aangekomen bij onze volgende plek. Het is de grotten van Hercules in Tanja. Het is in de buurt van de kust. Heel mooi. We zijn hier bij de ingang van de grotten. Maar zoals je ziet, niet normaal veel toeristen hier. Zo zie je maar hoe toeristisch Tanja eigenlijk wel niet is. Prachtig hier zo, recht voor het strand. Ja, het strand, recht voor de zee. Maar we gaan denk ik gelijk gewoon de grotten in. Toch Amir? Grotten? Even kijken hoe het er beneden uitziet. Wow. De rij is niet heel kort hier, dus er wordt wel eventjes wachten. Maar we zijn hier toch al, dus dat gaan we gewoon doen. Dus je hebt wel entreekosten, maar ik heb mijn Lakkaard Nationaal bij. Amin heeft hem niet bij. Dus ik ga 30 dirham betalen als het goed is. En ik 80. Nee, maar gewoon een beetje CSA aan de kassa en dan moeten we een goed prijsje krijgen. Een beetje Marokkaans gewaad. Amin sprak zo goed Marokkaans aan de kassa dat we beide maar 30 dirham hebben moeten betalen. Hoe heet die plek ook weer bij de Efteling? Fata Morgana. Wallah, waar is die baby? Wow, hey, dit is wat dik man. Kijk, daar is hij. Wow, maar ik kan niet zien op camera. Kijk, dus deze grot zegt ze dat de vorm van de grot precies lijkt op de vorm van Afrika. Kijk, als je het omdraait in een spiegelbeeld, dan wel, maar dat laat ik nog wel zien hier dan op camera. Het is wel echt prachtig man, het lijkt nep, het is alsof je door een tv in kijkt. Zoals je ziet hebben we een nieuwe camera. Ja. Ik werd net aangesproken op mijn camera dat het hier verboden is. Dus overgestapt op Amin zijn iPhone. Lijkt allemaal artificieel, maar het is gewoon allemaal natuurlijk. Maar ook heeft het goed aangepakt weer. Was precies. Het geeft echt vibes van Fata Morgana af. Je ziet gewoon oude rotsen en dan zie je in één keer een camera tegen de muur aan. Adi. Hier is de ingang van de grot. En wij zijn er boven. Mensen leven hier, jongen. Kijk, direct uitzicht op het strand. Heerlijk. Ik ben blij dat we hier zijn gekomen. We gaan weer terug richting de auto. Het is lang geleden dat ik hier voor de laatste keer ben geweest. Ik ben hier al ooit eerder geweest. Maar dat was met mijn ouders. Maar het is een mooie plek hoor. Ik heb het vaker gezegd. Ons land is te mooi. Tobis. Del Breta. We gaan richting de auto. Terug richting de stad. En deze avond gaan we dan ook terug richting Rabat. Ik kan niet te lang blijven. Omdat ik weer het appartement uit ben, moet ik al mijn spullen weer gewoon meenemen. Een beetje angst dat dingen gestolen worden. Maar ik zie dat de auto weer heel is. Parkeerplek is in zicht, maar nu moet ik heel snel gaan zijn voordat een andere Marokkaan mij voor is. Kijk, en waar ik nu ben, volgens mij het grootste natuurpark van laten zien die ik heb gekocht. Christian Dior. Wallah, Christian. Hij ruikt wel lekker, hij ruikt wel lekker. Wel lekker. Yo, we zijn dus nu bij Hermilet, een groot natuurpark bovenop een jebel, een berg, Jebel Darija, فهمتي?
We gaan hier eventjes genieten van de zonsondergang, want het is bijna Maghreb. En gewoon een beetje hier rondkijken. En ja, ik heb nog een verrassing zo meteen voor jullie. Ik ga jullie nog naar een plekje brengen. Maar die gaan jullie echt dik vinden. Het is ook echt niet normaal druk hier. Bomvol mensen. Ik zie wel vooral lokale mensen hier. Dit is niet echt een plek waar de niet-Marokkaanse toeristen naartoe komen. Maar wauw. Wauw. Oh ja, broer, zie je het uitzicht nu? Ja, way joh, is wel echt diep. Natuurpark. En de zee zie je daar zo dan. Zonsondergang ook nog hier zo. Wauw. Het is geen Marokko, hè? Het is Maghreb. هذا المغرب شويه مخلط فهمتي؟ كاين كلاس وكاين كاين كل شيء. Kijk eens hier. Kijk, شوف die osso daar zo daar aan het vechten. Weet je op wat jij lijkt? Het is een oude opa die voor zijn kinderen aan het filmen is. Maar jullie moeten mij nou even gaan zeggen, als je hier zo om je heen kijkt, deze omgeving. Is het dan Maghreb of is het Marokko? Maghreb of Marokko? Kijk, hij maakt samen die video's samen dat je helemaal zo meegaat. Voilà, ziek. Kom. Kijk hem dan. Genieten jongen, genieten. Ja, wauw. En we zijn heel eventjes wat gaan eten. Het is koud op de berg en we hebben honger. Een bissaraatje en wat nog meer en een shawar. En een beetje stoor. En een beetje theetje natuurlijk. Kan je niet vergeten als je Marokko bent hè. En ja, lekker eten. Bissara. Geen zeut tot het. Maar lekker genieten, jongen. Ga lekker genieten jongen. We zitten op de dia. Wauw. Hey. Als mijn moeder dit ziet, dan gaat ze boos worden op mij. In ieder geval teleurgesteld. Ik en Amin hebben het hele bocht leeg gegeten. Een hele bocht tamarakt. En thuis pak ik niet altijd, dat ga ik heel eerlijk zeggen. Heel is m'hayya. We zijn net klaar met eten. Man, voor een bissara, de 3 spiesjes, 2 theetjes, €3,30. Dat is wel lijp. Wat zeg je? Dat is wel lijp, €3,30 voor wat we hebben gegeten. Wel leuk. Ik had niet verwacht zo. Boys, Remelet, als jullie hier ooit zijn, aanraden. Heerlijk gegeten, maar ik probeerde nog uit te leggen van ik hoop dat jullie geen fout hebben gemaakt. Ik probeerde nog te zeggen wat we allemaal hadden besteld. Maar ik denk dat het gewoon klopt. Ja, want die man, dat was die man die onze bestelling had. Ja, en hun dachten dat ik bedoelde van hey, dit is te veel. En dachten van, maar nee joh, €34. Ja, als we elke dag zo gaan eten, dan kunnen we hier nog 2 maanden blijven. En we gaan weer vertrekken naar de laatste plek van onze weekendtrip in Tanja. Ik zou zeggen, geniet van de autorit en trek je portemonnee er even bij. Het is een beetje laat, maar we zijn toch nog heel eventjes naar Kapspartel gegaan. Want ik wil jullie wat laten zien, maar ik moet zelf ook nog heel even gaan zoeken. Ik ben benieuwd wat het is. Ik zal even gaan vragen aan iemand hier zo. Je hebt hier ook gewoon allemaal zaakjes hier. Ik dacht dat het gewoon een beetje een uitkijkpunt was. Niet iets heel geks. Maar het is dus gewoon een... Waarvoor ik hier naartoe ben gekomen, is een lichttoren. Een lichttoren, je weet wel, voor boten zoals ze niet tegen de kust aan rijden. Ik zal je eens even laten zien. Kijk, dus wat je hier ziet, $200. Laten we eens even goed zien. 200. Het grootste stukje dirham wat je kan hebben. Okay. Maar je moet hier even goed kijken. Zien jullie dit gebouw hier zo? Oké, en dan gaan we nou eventjes naar daar te kijken. Wauw, wow. Zien jullie de gelijkenis? Even kijken. Het is hetzelfde gebouw. Even kijken daar en dan daar. Ja, maar kijk. Dus dit is gewoon ja, wat is het? Hoe noem je dat ook weer? Een lichttoren? Vuurtoren? Vuurtoren. Ja, vuurtoren. Zodat boten niet tegen de kust aan gaan rijden. Ah ja joh, echt prachtig man. Ik denk dat het nog prachtig is met de zonsondergang. Beautiful man, beautiful. Zouden we dan ook daar alle 200 dirhams gemaakt worden? Dan binnen die gebouw? Wat denk je? Oh, je mond gescholen, hè? Dus, Oké, Oké, en nu?
Nou ben ik vanmorgen. Wacht. Ik doe die. Prachtig bro, prachtig, bezig. Ouwe, هنايا كاين مليون ديال 200 درهم. مليون. Ja, dat stukje moet je eruit halen, Er want wordt dat is een zoveel beetje... eruit. Kijk, ik doe dit. Knip. Ik ben blij dat ik hier nog gekomen ben. En het is gek om te beseffen, want het is nu al laat in de avond. En dat ik gewoon vanavond weer in mijn bed lig in Rabat. Ja joh, Ashraf op een solo tour. Kijk, en dan hier achter mij kan je dan nog verder naar binnen, bij de vuurtoren. Maar helaas, soms heb je geen tijd. En dan kom je te laat aan. En dan is alles dicht. Toerisme is ook nog minder, dus alles gaat heel erg dicht. Ja, klopt. Maar ze hebben hier wel echt leuke zaakjes hier zo aan de zijkant. Dus als je wilt kijken naar iets 200 dirham, hem wilt vergelijken met de vuurtoren en daarna wilt uitgeven in een van deze plekken, dan moet je hier zijn. Aan al het mooie komt ook een einde. Wat gaat jou zeggen? Ja, man. Ik ga terug naar Rabat, mijn woonplaats. En jij gaat terug naar Nederland, jouw woonplaats. Ja, helaas man. Helaas wel. Ja, Yalla. shukran neef. Yalla. Gezellig. Slama. Yalla. Tot snel. Yalla, ciao ciao.